En de mensen die door dan al die sa. Ja, dat is toch mooi. Ja. Als je zo een tomke krijgt van nou mooie auto. Mooi nou. Van wie is deze blitse bak dan? Die is van mijn man, of van us. Oké. Dat is, die zie Cabrio. ik niet alle dagen. Nee. En wij hadden er heen om te zien en we gaan proefrit maken en nou ja, en hij had de vierde goed pensioen. Dus toen zei er, ja, deze keepje we. En doe die door even niet. Doe maar, ga naar beneden, ja? Maar goeie. Nou, goeie. We hebben jou met waanden. Oh, niks. Niks. Even van het mooie wagen eten. Hè? Ja. Ja. Slag het dat wel? Ja. Ze vonden die auto zo mooi. Straks vandaag. even in een cabrio voort. Ja? Ja. We zie je dan heen. Even genieten van het leven. Nou, het zint hier op een kop. Nou, mooi net. Ja.